In gearwerking met Omroep Max had Omroep Friesland het al hier reportages maken voor het programma Expeditie Nederland. De besten sturen wij nog eens uit. De reportages binnen maken naar aanleiding van een thema. We beginnen nu met het thema vers eten. Jood gaan we op zoek naar vast eten. En dat doen we net in een winkel of in ieder woord hip voedselbos. Nee, dat doen we gewoon hier in Ljouwert. In een lekkere standaard Nederlandse boeterwijk. Schitterend. Hi. Hallo. Hallo. Jij hebt gebeld? Ja. Hi. Hoi, Victoria. ik ben Janko. Dat is Jorrit. Jij neemt al op? Ja. Hoi. Want jij gaat regelmatig de wijk in om wat voedsel bij elkaar te scharrelen. Ja, klopt. Mogen we met je mee? Zeker weten. En waar gaan we nu als eerste naar op zoek? Dat is leuk. Dat is leuk. Ja. Mijn kinderen die vinden het heerlijk. Ik pluk het gewoon en breng ik het thuis en die zet ik in een bordje en dan gaan ze gewoon knabbelen. Nou, daar heb je heel veel paardenbloemen. Maar kun je die ook eten? Die zijn absoluut eetbaar. Echt? Ja, die kan je zomaar plukken. Ja? En blaadjes kan je eten, wortel kan je eten, bloemetjes kan je eten. Die kan je gewoon zo in een salade doen. Heeft een bittere smaak. Heerlijk. En ja, madeliefjes die hier ook groeien, die zijn ook eetbaar. En die kunnen ook in de salade komen. Jongen. Loop je dan ook bij mensen in hun tuintjes te gluren of er ook wat lekkers in staat? Altijd. Ja? Ja. Nou, dit is een spaarsoort. Oké. En dit is zo rijk aan vitamine C. Kan je heerlijke thee van maken. Dit is rijker aan vitamine C dan citroen en sinaasappel. Kijken mensen hier wel eens gek aan als je weer ergens in een bosje zit? Ja, ik krijg wel commentaars. Wat ben je aan het doen? En ja, een heleboel mensen weten dat niet. Hè? Dat de onkruid eetbaar is. Nee. Ze hebben niet zomaar vertrouwen. Maar ja. Heb je al een bijnaam in de wijk? Nee, nou, niet dat ik weet. Ja. Niet dat ik weet, nog steeds niet. Maar Daslook is dus hier. En ja, dan moeten we eventjes onder die struiken heen. Dus dit is Daslook. Oké. Zo ziet hij eruit. Ik kan hem ook proeven. Durf je het? Ja hoor. Gewoon hopsakee. Ja, op zijn kees, ja. Ja, Oké, wauw. Lekker? Nou. Nou, Toch? dat is helemaal niet zo gek eigenlijk. Dat Om is eerlijk te wel. zijn. Is heel lekker. Ja. Mm. Ik hoop wel een beetje dat er niet een hond overheen heeft geplast of zoiets. Ja, nou die risico loop je, ja. Anders moet je... Nou, bedankt voor de geruststelling. Maar kijk, dit is antibacterieel. Oh, Ja, de- het werkt tegen bacteriën. dus het heft En als zichzelf je- wel weer op. Als je verkouden bent en als je snotneus hebt en als je problemen met je buikgriep hebt, eet de daslook. Ja. Gaan we een heerlijke salade maken. En hoe ben je erbij gekomen om zo te gaan koken? Of eten eigenlijk? Ik was ziek. Ik had de spierpijn, ik had de gewrichtpijn, ik had de roodheid in mijn gezicht, ik had darmproblemen, ik had huidproblemen, ik had hoofdpijn. Maar uiteindelijk kwamen ze achter dat ik auto-immuunaandoening had, lupus. Maar ik merkte wel, als ik fruit had en groenten, ik werd er beter van. En stapje voor stapje begon ik gewoon rauw te eten. Oh, en wat is dat, rauw? Nou, rauw betekent dat je niks kookt en dat je het niet bakt. En als je iets, zeg maar, ja, zogenaamde bakt, dan moet het onder 45 graden. En dat gebeurt in mijn droogoven, want boven 45 graden verliezen we dus vitamine en enzymen die in het voedsel aanwezig zijn. Jongens, kunnen jullie komen? Eten is klaar!
Wat vinden jullie van haar kookkunsten van je moeder? Nou, wel lekker. Lekker. Als je het niet geprobeerd hebt en niet doet, kijk je daarna en dan denk je van, ik weet het zo niet hoor. Ja, want u bent op een gegeven moment ook van als het ware normaal eten naar dit dieet geswitcht. Ja, ik vind het bevalt het hartstikke goed. Meer energie, onnodige gewicht ben ik kwijt, laat ik het maar zo zeggen. En met sporten ook veel fitter dus. Ja, en voor jullie jongens, of een patat of zo, of een broodje frikandel of iets in die geest? Ik ben vegetariër, dus geen vlees voor mij. Maar patat of gekookte dingen nemen we nog wel. Oh ja. Dan denk je nooit, maar donder eens op met die paardenbloemen? Nou ja, aan het begin, laten we wel zeggen van ja, het was wel een moeilijke periode voor me. Maar uiteindelijk wel normaal geworden. In het uiterste noorden van Friesland leidt een van de langste stritten van Europa. De Oude Bildik. Het lippen wie je eeuwenlang hetzelfde, maar tijden verhoor je. Oude dik, wat is veranderd? Ik ken die, het niet waarom. Ik mis zoveel vertrouwde dingen, had ik even bij die kom. Want vanwege de lege huizenprijzen hier komen er in een mensen uit heel Nederland je wijen. Wij peilden hier door de stemming. Goedendag meneer. Hoi. Omroep Max. We zijn van Omroep Max. Oh, ben ik doelgroep? Of de auto? Mooi dat wel een beetje. Oh. Maar we maken een reportage over van stad naar het platteland. Oké. Dat kan. Er zijn een hoop mensen die uit de stad waar je komt, hè, op Oudik. Een hoop import woont hier. Arnhem. Wat? Arnhem. Arnhem. Ik kom uit Amersfoort. Amersfoort. Ja. Uit Den Haag. Den Haag. Ik kom uit het Gooi. Aha. Waarom bent u hier op een oude Bildijk komen wonen? Ik denk de rust een beetje die je hier hebt. Ja, lekker buiten wonen. We houden allebei van de Wadden. Toen kwam dit huis op ons pad. Ja, je ziet het. Het is heel open en wijd. Ja. Dus ja, mooi. Fijn. Je woont ook wel een beetje... Het is ook wel een beetje een aantrekkingskracht op wat vreemde types. Ja, maar dan moet je op de dijk zelf gaan kijken. Er wonen echt, er wonen knap wat kluizenaars en man bij het hond volk en zo. Ja. Johan, je mooie twee broers. Ja, ik woon hier met twee broers. Het hier ver dus goed hoor. En kijk, ik bedoel, mijn ouders zijn er niet meer. Nou ja, toen hebben mijn broer het huis overgenomen. Nou ja, daar woon ik bij en ik ben ook de oudste hoor. Dus daar ging dat wat? Ja. Kunstenaars, er wonen ook een hoop kunstenaars. Je hebt ook een hoop boutiquejes en zo. Ja. Echt maar eens kijken. Goeiedag. Omroep Max. Nou, kan dat maar niet. Oh, dat ging heel soepel. Ik was beeldhouwer en schilder en later ben ik edelsmid geworden. En hoe lang woont u hier? 47 jaar. Zo. Bent u al een beetje geïntegreerd? Ja, zeker wel. Ja? Ja hoor. Het is niet zo dat de Westerlingen van de laatste tijd zijn. Hè? Dat was hier altijd al een beetje. Toch? U was misschien wel de eerste Westerling die hier Ja, zo'n kwam. beetje. Met wat Amsterdammers. Oh, ja. Ja, die werden gillende gek hier in die tijd. Ja? Ja. Ja, je moet jezelf kunnen bezighouden hier. Hè? Die Amsterdammers die trok het niet. Nee, die zijn nu wel weer terug. Nu kan je merken in coronatijd, mensen met een dikkere portemonnee dan de arbeider, laat ik het zo zeggen, die konden niet op vakantie in coronatijd. Dus die zijn huisjes gaan kopen hier in Friesland. Oude dik, waar is ze bleven? Al die dingen van weleer. Het bin voor mij herinneringen, want ik vind ze nou niet meer. Hoe zit het dan met de locals, zeg maar? Een beetje opschieten met de inheemse bevolking. Ja, daar heb ik niet zoveel contact mee eigenlijk. Ja. Maar ken je wel een beetje opzitten, maar die Hollanders? En hetzelfde met taal van motten. Want ik bedoel, wij praten hier beeld. Ja. En ben net wat je soms krijgt wat ze praten. Ja. Praat je dan wel Hollands in hun? Of?
Nou ja, Praat je leven met? dat probeer ik wel hoor. Ja, mensen worden hier wat met rust gelaten, denk ik. Ja. Hier wordt hier niet zozeer in een bepaald stramien gedrukt of zo. Dus, maar... Oké. Nou, heel erg bedankt. Graag gedaan. Oude dik, al is veranderd.